Wow. Ja, kom je. QR-code behind the cabinet. Geen lesrooster, geen lesboeken en ook geen toetsen, maar een week vol creativiteit en uitdaging. Bij de settingweken van Impuls Columns die in deze keer de vakken Engels en technologische toepassing centraal. De leerlingen die kregen de opdracht om een eigen escape game te ontwerpen. En aan het eind van de week mochten ouden en verzwagers beziekje om binnen 24 minuten alle opdrachten op te lossen. Ze moeten puzzels maken en dan als ze elke keer zo'n puzzel goed had, dan krijgen ze een puzzelstukje en dan kunnen ze het uiteindelijk in elkaar zetten en dan moeten ze raden in welke grafkist de docent zit. Ze moeten een escape game maken en daarbij moeten ze dus gebruik maken van verschillende technologieën. Dus bijvoorbeeld de 3D-printer, een lasersnijder, drukpers, chip programmeren en een website bouwen. Podcastset kan nog, dus heel veel dingen. En het Engels is dat de verhaallijn in het Engels moet en de website moet ook in het Engels met de uitleg. Hier kunnen we een stem opnemen en die kunnen we dan vrij afspelen en dan met hints en tips. De settingweken is een vast onderdeel van het onderwijsconcept. 4 keer in het jaar stiet het gewone lesprogramma 1 week stil en dan werk je het leerling aan een praktische opdracht. Ik denk om variatie, want ons doen we gewoon het hele jaar lang hetzelfde en dat is minder leuk. Maar ook om de band oren dingen te leren als die je normaal leren, want ons dan leer je alleen maar theorie en zo. En dan leer je ook praktijk, dus mensen leren kennen en sociaal omgaan met die mensen. Het is leer 1 en 2 teruggaan en ik 2 verschillende klassen teruggaan. Dus ze kennen elkaar net zo goed. Dus hier is echt een moment om ze te leren kennen. En hoe is nou om een meisje die ze net zo goed kist? Hoe kist nou die taakverdeling van? Wie gaat verantwoordelijk wezen? Hoe pakt je dit op? Dit geeft zoveel meerwaarde. Grote projecten oppakken en niet gewoon in 1 uurtje snel even wat opdrachten erdoorheen. Vaak is het maar 1 uurtje binnen een les. En nu is het gewoon 5 volle dagen dat je op elkaars lip zit. Je moet samenwerken, anders kom je er niet. En wat is nou het allerleukste wat deze weekend die in had? Dan de speeltjes bedenken. Ik denk het doolhof, want dat hebben we met een speciale stift die in. Een UV-stift. En dan als je daar maar een zaklamp op schienen, dan kan je het passen. En wat is nou leuker? Kies de leerling van zijn praktiekweken of dags van een gewone skwaalweken? Dit toch wel. Het is heel als de meest vol meer zelf dan. Ik denk op deze manier, want dan doe je het en daar leer je vaak wel meer van. En je had de ervaringen en die herinner je meer als iets wat je een keer in een boek al lezen.